Yo, liefde is zwak. Liefde is zwak. Liefde is zwak. Liefde is zwak. Ah, Jereba. Wat zit hij, bro? Solid, bro. Wat drink jij? Wat drink jij? Solid, bro. Wat zit hij? Yo, mijn bro. Weet je wat aan mij gebeurd? Hij een dudes. Waarvan mij roep. Somaliërs. Mijn bro, ik zei van jou, laat van mij roep. Laat van mij roep. Ik ga jullie moesten klap. Dan kan niet even. Mijn bro, ik heb je gezegd, als je kitchen, als iemand je zoekt, wil je slat zeggen van mij. Ja, moest Mijn ik. bro, ik zal nooit laten iemand van jou slat. Ik is solid. Solid, dus ik zeg je altijd, moet niet van de post af. Wie? Moet niet van de post af, wie? Kijk, het is klaar van de post af. Mijn antwoord. Bro, van mij, ik heb een klei. Ik heb een klei. Jerobal, ik heb een klei, bro. Ik slat jullie lelijk. Ik slat jullie. Nou, waar is je watch? Yo, ik heb die is geloos. Wat is je 925? Chain. Alleen die politie heeft gezegd, ik kan niet meer 925 draaien, man. O ja, nou, man, ik heb je motie gezien in die pad. Toen zei ik, nee, ik wil nog geen 925. Moet gaan niet van, dan gaat hij van mij smaak, man. Dus ik kom. Of het die man. Ik wil lachen. Nee, lach, Zij voor zijn